Aan de Amsteldijk Zuid 81 ligt deze monumentale boerderij. Het hoofdhuis aan de Amstel is het oudste deel van het complex en is rond 1820 gebouwd. Achter dit hoofdhuis vinden we een veestal, die later is gebouwd, aan het begin van de 20e eeuw. Deze koeienstal achter het woonhuis wordt ook wel de Deel genoemd. Je ziet aan de ramen in het voorste deel van de stal dat het woonhuis na de bouw van deze stal een stukje is vergroot. Naast het hoofdhuis en de stal ligt nog een schuur. Hier stonden vroeger de wagens van het boerenbedrijf. Achter de stal vinden we nog een hooiberg. En daarachter staat weer een oude varkensstal. Zoals je wel kunt zien is het hele complex in een slechte staat en heeft het behoorlijk wat onderhoud nodig. Het huis is niet alleen verzakt, ook zitten er scheuren in de gevels en is het hout hier en daar rot. Aan de ene kant is dat jammer, aan de andere kant is de oorspronkelijke situatie nog goed te lezen. Juist omdat er zo weinig aan is verbouwd.